De Rie van Steert het kwartling grien ljocht jong voor de komst van 5 camperplakken hier in het Paradieske in Kalm. Daarmee komt er een eind aan een jarenlang slepende zaak. En dus kan de familie Wijma zonder zwaar genieten van hun camperplakken. Het was hun net makkelijk maken, maar dat het best. Ze gaan overal nog aan het naaie zomerseizoen. Voor de camera was het daarom ook net weer omzien op alle commotie die het west had. Gewoon omwoners had dreig met het besluit. Ze vierden een heftige juridische strijd, want vinden de campers een ontaasting van het landschap. Die 5 camperplakken, dat is volgens mij, als Nijse Wormen, een te grote inbreuk op het iepen en mooie landschapje, pittoreske landschapje hier. Als er 1 of 2 campers staan hier, dan weer het geen enkel probleem. Maar nu staan er 5 van die auto's en dat is, ook als de hoorinkomst, is dat gewoon heel veel bepalend. Daar erger ik me regelmatig aan. Het gemeentebestuur van Kalmelaan ging in 2016 al akkoord met de aanlijst van het camperplak. Dat nou de heegste bestuursrechter er ek in meegaat, is voor oud-wethouder Jan Benedictus Goortnijs. Want de beschuldigings van bezwiermakers liegen er net om en rekken hem persoonlijk. Nou, ik ben blij dat het achter de reg is. Dat de mensen die hier omheen waaien, die gaan meer weer bij die uitspraken deadline. En ik hoop nou dat de relaties tussen de buurt en de boordleur, dat die weer beter wordt. En dat zal wel wat tijd ook weer maken. Want het had 4 jaar hier door. Dit hele gedoog, zeg ik maar zeggen. En nou ja, we kennen nou weer fruit. En dat zei de boormensen en ik. En dat we weer fruit maken. Dus ik hoop dat het alweer weer wat normaal wordt op de buurt. Het riocht moet je lopen en dit is haar rand. En ik heb ik niks meer aan verhoren. Maar er zal toch altijd wel wat oud zeer, hang je blijven en eigenlijk, ja, tomma. De strijd is gestreden en wat eigenlijk de bedoeling weer dat de campers wel uit het zicht worden zouden, komen zouden, maar omdat ze onheind binnen met Hagen en MBM, maar dat is dus net het geval. En dat vinden we wel heel erg pittig. De rechter zei ja, het is omheind door Hagen en MBM, dus het zegt er al, maar het blijkt dus net zo te wijzen. En dat vinden we heel jammer. We hopen dat de Bjorn daar nog wat aan kunnen of willen. En zodat het echt nog een mooi aanzicht is. Lang net alle bewoners van het Paradieske hebben een probleem met de plan. Zei ik Henk Hiemstra, die er jarenlang wennen. Ik snap dat net. Bij de meesten houden van zo'n kleinigheid eigenlijk wat dat betreft. Want ze daar staat er ook wel uit. Want uiteindelijk ja, ik zou de reden er net van in. Voor haarzelf vinden ze dat heel mooi dat het er is. En voor de omgeving ook wel, ja, die vinden het ook prachtig mooi.